sta je in het Thijsenpark, bij de meest zuidelijke ingang, bij de winkels kunt u er zo in. Komt u vrij snel hier, met een mooi slingerpad, komt u hier bij de Bielsedam. Bij de Bielsedam hebben we een verlandingszone gecreëerd. Het water loopt heel langzaam over, via waterdrieblad, water aardbei, naar de beenbreek die u net in de verte zag. In dat biotoop wordt een struik, een beetje middelhoge struik, die nu knalrood begint te kleuren, die echt in die biotoop thuis hoort. Dat is de appelbis. De appelbis is een soort die eigenlijk van nature niet in Nederland thuis hoorde. Een soort die in de Amerikaanse moerassen groeide. Nou, die hebben wij als tuinplant naar Nederland gehaald. Ja, en dat weten we nu, want hij groeit nu eigenlijk op heel veel plekken waar hij het naar zijn zin heeft. Nat en zuur. Appelbis herken je aan een beetje opvallend donkergroen glimmend blad. Er zitten allemaal rode kliertjes op het blad. En wat nu het meeste opvalt, is dat die knalrood begint te kleuren. Dus de knalrode kleuring en dan in samen met van die hele diep zwarte bessen. Die beginnen eerst rood en die worden later zwart. En dan krijg je van die hele mooie herfstplaatjes. Die appelbessen hebben wij in de veenstukken die wij hebben, staan die regelmatig in. Ook in onze rietlanden in de Braak zie je regelmatig appelbes staan. Daar willen wij hem niet altijd hebben, want het is best een agressieve groeier. Hij maakt heel veel wortel op schot. Hij verspreidt zich heel snel de wortels. Wij proberen dat steeds weg te maaien. En als je nu daar kijkt in die rietlanden, zie je allemaal rode blaadjes eruit komen. Dus het is die appelbes die daar welig tiert. Hij wordt gegeten door vogels. Hij wordt bestoven door insecten. Maar dat doet hij ook zelf. Dus ook al heb je geen insecten, nog wordt hij bestoven en nog krijgt hij bes. Bloemen zijn een beetje heel open witte bloemen. Hij behoort tot de rozenfamilie. Nou, na een tijdje gaan die dicht. En nu beginnen de mooie donkere bessen beginnen erin te komen. Nou, kom vooral eens lekker rondlopen. Let op, hij lijkt wel een beetje op een krent. Hè. Krentenbomen hebben we ook veel staan in de parken. Maar die kleurt wat oranjeachtiger. En deze kleurt echt rood. Kom ervan genieten van die herfsttinten. En ga lekker wandelen.